Dames en heren, we gaan in dit blok ook een paar mensen huldigen. Mag ik vragen naar voren te komen Marlize Bootes. Waar is Marlize Bootes? We invite you in the arena. Want we gaan Marlize huldigen zo dadelijk hier in de baan. Kijk even of ze er aankomt. Altijd spannend. Hebt u vorig jaar kunnen zien met de fokken van het jaar. Die waren al lang in het promodorp. Want Ton Wortel, dames en heren, gaat zo dadelijk een prachtige onderscheiding uitreiken. De Royal Frisian Pin. En ze komt eraan. Spannend muziekje. Uit Zuid-Afrika. Zo dadelijk hier midden in de piste van het WTC Expo. Ontvangen met een applausje Marlize Bootes. Dames en heren, als ware ambassadeur voor het Friese paard heeft Marlize Bootes geweldig werk gedaan in Zuid-Afrika. Zij bracht de fokkerij op een hoger plan en inspireerde daarmee vele fokkers met Friese paarden in Zuid-Afrika. Daarbij schroomde ze niet om goede en goedgekeurde stamboekhengsten te importeren, zoals Ritse 322, Viet 409, Tjalf 443... en ondanks nog Fouke 520. En daarmee konden en kunnen de fokkers van Friese paarden in Zuid-Afrika hun voordeel doen. Dankzij haar fokkerstalent wist Marlies met haar stalnaam Door een Draai in 2014, ja 12 jaar geleden inmiddels, alles de titel Fokker van het jaar te bemachtigen. Vorig jaar werd ze nog 5e. Marlize, thank you very much for all your good work. De Royal Frisian Pin voor Marlize Bootes. Applaus! Prachtig moment, uitgereikt door Ton Wortel, voorzitter van het KFPS. Dit zijn altijd weer van die emotionele momenten met tranen in de ogen. Het moment van Marlize Bootes uit Zuid-Afrika. Ja, en Marlize die blijft nog even staan. Daar hoort natuurlijk een bloemetje bij. Mooie woorden van Ton. Prachtig. Maar, beste mensen, met het onderscheiden van Marlize Bootes zijn we er nog niet. Digishots die maakt er nog even een mooi plaatje van. Want we gaan nog een paar mensen in het zonnetje zetten. En daarvoor willen we heel graag, en we hebben vervangers voor jullie geregeld, dat Gerrit de Boer en Henk Dijkstra even bij ons in de baan komen. En hier weten ze absoluut niets van. Dit is echt een complete verrassing. Anders krijgen ze daar niet van die positie af. Dames en heren, 15 jaar hebben ze hier het commentaar verzorgd. Gerrit de Boer, Henk Dijkstra. Mooi. Het woord aan de voorzitter Ton Wortel. Gerrit, Henk, mensen, beide heren brengen dit evenement al meer dan 15 jaar in de huiskamers. Niet alleen in Friesland, niet alleen in Nederland, niet alleen in Europa, over heel de wereld. Doen zij dat met passie en overtuiging
En staan ze mede aan de basis van het succes van dit evenement. Omdat zij dat op als geen enkele andere wijze weten over te brengen. En dat dwingt heel diep respect af. Ja, jullie worden gehuldigd. En terecht. En terecht. Want jullie hebben echt gewoon heel veel betekend in de afgelopen jaren voor dit evenement. En je gaat nu met pensioen. Gerrit gaat met pensioen. En ja, aan alle goede dingen komen er op enig moment een eind. Maar je hebt hele grote plannen voor de toekomst, ongetwijfeld. Wat ik nog eens belangrijk toch om te vermelden is dat... inmiddels is Gerrit iemand die heel veel van het Friese paard af weet. En dat heeft hij met name ook in dit soort dagen natuurlijk opgedaan. Maar hij blijft toch een buitenstaander. Want hij weet op die manier Henk iedere keer toch weer uitspraken te ontwisselen, dingen te laten zeggen, anekdotes te vertellen. En het is in die zin is het gewoon echt een tweespan wat heel goed met elkaar samenwerkt. En waar wij allemaal enorm van hebben kunnen genieten en nog steeds van genieten. En daarom is het zo terecht dat jullie hier in het zonnetje worden gezet vandaag. We willen jou, Gerrit, graag een heel mooi bord overhandigen als herdenking, als herinnering. Ik hoop dat het een mooie plaats bij jou thuis krijgt. Heel veel dank. Ja, en bij Henk, wat moet ik over Henk zeggen? Alleen al zijn verschijning. Heeft u wel eens naar Henk zijn schoenen gekeken? Heeft u wel eens gezien hoe fantastisch deze man altijd gekleed is? Het zijn niet alleen zijn haren. Het is een hele verschijning die hem uniek maakt. Die hem bijzonder maakt. En niet alleen vandaag. Zei je toch? Het is mooi om dat te beleven. En mooi om jou. Ik heb jou meegemaakt al met keuringen. En ik geniet gewoon van jouw presentaties. Van je kennis van zaken. Je diepgaande kennis. En ook de wijze waarop je het weet over te brengen. Want dat heeft alles te maken met passie en enthousiasme, Henk. En dat doe je als geen ander. En ik weet ook, de Insight weet dat ook, dat Henk ook nog iets bijzonders heeft als status quo wordt opgezet. Want dan gebeurt er iets. Wat gaat Henk dan doen? Dan gaat hij dansen. Kunnen we status quo krijgen? Whatever you want. Nou, kom op, Henk. Kom. Laat het zien. Kom. Kom op. En met z'n allen. Kom. Kom. Zo. Ja! Wow! Mensen, whatever you want, Henk Dijkstra. Ja, Tom heeft al wat voor Henk. Dit is heel bijzonder. Ik moet het oplezen, Henk. Maar ik ga het mijn best doen. Henk, de man met de witte manen, die alles weet over het paard met de zwarte manen. Saan hinder, der rijtje, Jo van Ineban. Henk, het bestuur en de ledenraad hebben het besluit genomen jou te onderscheiden. Een hele terechte onderscheiding. De zilveren speld. De applaus, laat het nog eens opzwetten mensen, laat het nog eens horen.
Wat een emotie hier midden in de ring. Met Marlize Bootes, met Gerrit de Boer, met Henk Dijkstra. Top. Ja, nou wil Bert natuurlijk heel graag de microfoon terug hebben. Maar Bert, er staat iets in mijn draaiboek wat niet in jouw draaiboek staat. En u raadt het al, mensen. Het kan toch niet zo zijn dat we dit doen zonder dat we ook eens nadenken van hoe lang doet Bert dit eigenlijk? En ik kan u vertellen, Bert doet dit al 20 jaar. En Bert is net 50 geworden, dus die heeft nog een hele lange periode voor de boeg. Ik weet niet of u wel eens naar het programma Maestro kijkt. Met de dirigenten. Maar als ik Bert hoor praten, dan denk ik aan Maestro. Dan denk ik namelijk aan de Maestro speaker. Want wat doet Bert? Die dirigeert ons. Je dirigeert ons, je dirigeert het publiek in jouw passie en enthousiasme. Er is maar één iemand. Er is maar één iemand die Alwin 4, 6, 9 kan zeggen zoals Bert dat zegt. Hè? Bert, wij genieten van jou. Ik hoor je ook natuurlijk op andere paardenevenementen. Maar hier hoor ik iets extra's als Bert praat. En dat is passie. En dat is enthousiasme. En dat geef je ons mee. En dat moet gewaardeerd worden. Bert, heel veel dank. En we hopen nog heel veel jaren met jou dit te blijven beleven. Mag de Landauer binnenkomen? Want jullie gaan natuurlijk even een rondje maken met elkaar. Daar gaan ze. Jelle, neem ze mee. Een heel groot applaus voor Marlies, Gerrit, Henk en Bert.
Ja, dames en heren, natuurlijk worden onze onderscheiden mensen keurig op de foto vastgelegd. En wat een prachtig moment. Vanmorgen heb ik 3 draaiboeken uitgedraaid. Eén voor onszelf, één voor Bert en voor Gerrit en één voor andere Bert. Want ja, ze mochten natuurlijk van elkaar niet weten wat er allemaal stond te gebeuren. En ze zijn, zoals u ook zag, helemaal blij verrast. En dat zijn wij ook alle dagen. Dank jullie wel allemaal voor alle inzet, voor alle passie. En van het ons allemaal meenemen samen naar dit fantastische evenement. En deze prachtige dag. Bert, jij krijgt het met liefde weer terug, hoor. Echt. Maar dank jullie wel, dames en heren, een applaus.